Boer Jorrit Posma van Longerhouw kwam verleden weekend met de schrik vrij. Toen hij de jaren onder het mixen weer kwam een hege concentratie van het gevaarlijke blauwzoergas vrij. Posma kon op tiert voortkomen, 4 rekken uit de tiert en 1 ko oerlibbe het zelfs net. Neffens de boer leidt het onder 72 kuub dong die hij een paar weken lang kocht had. LTR Noord wil dat er wat verhoort onder gesleept met dong. Dan komt ik dong uit Brabant naar Friesland en overal heen en weer wordt transporteerd. Er zitten mensen tussen, een transport- en intermediaire sector die dat voor boeren oplost. Dus, het is service, het is een changeverlenging, zeg maar, er is niks mis mee op zich. Alleen dat is wel, het is moeilijk om dat tafelsjoch op te houden. Er gaat zoveel in stromen, er gaat zoveel dong oer en weer. Dat is net zo makkelijk bij te houden. Intussen had de Voedsel- en Warenautoriteit bij de boer in wat Nederland West dat de dong wij komt. Ik ben er al meesters om het gehalte gevaarlijke stoffen te meten. In Makkingeer kwamen 3 mensen om, verleden week kon het krek goed. Iedereen weet het en toch gebeurt het elke keer weer. Elke keer werd te vaak eigenlijk. Er wordt nou ook naar onderzoek naar dingen. Ik denk dat we kritisch zijn moeten wat eruit komt en of we toch nog passende maatregels of extra voorlichting, extra aandacht vragen bij boeren dat we dat er nog extra dwaan moeten.